Frank Boerenbach uit Hoek wandelde in ongeveer een half jaar langs alle gemeenten in Nederland. Dit deed hij om geld op te halen in de strijd tegen kanker. Toen hij half augustus in Terneuzen aankwam, rende zijn kleindochter hem tegemoet. Hoe is het nu met hem en hoe kijkt hij terug op zijn reis? In ieder geval heeft hij wel weer tijd om zijn kleinkinderen te zien. Ik heb 174 dagen gelopen en 4520 kilometer. Ik ben echt nog aan het nagenieten. En ja, ik heb echt door mijn wandeling wel een soort ander perspectief op het leven gekregen. Ik heb vooral dat half jaar heel veel positiviteit ontmoet en heel veel mensen ontmoet die tot heel veel bereid waren om mij te helpen. En als je ziet dat zoveel mensen zich in willen zetten voor mij en voor mijn doel, dan geeft dat echt wel een kick. Als je loopt met je hart, volgen je voeten vanzelf. Ja, ja. En een van de mensen waar ik zie, die heeft daar een stempel van laten maken. Ik ben zoveel goedheid tegengekomen en ja, de Nederlanders zijn geweldig gastvrij. Val je dan niet in een gat daarna? Nee. Het was voor mij ook wel spannend in die zin van, ik ben 1 februari gestopt met werken en daarna ben ik eigenlijk direct gaan wandelen. Dus een periode echt zonder werk of zonder, had ik nog niet meegemaakt. Ik ben meteen na afloop begonnen met het schrijven van een boek. Daar ben ik nog mee bezig en dat vraagt best wel heel veel tijd. En ik heb gewoon heel veel contacten er gaan overgehouden. Nou ja, je had ook een doel hè, met deze reis. Ja, ik had ook een dubbel doel. Ik wilde heel Nederland zien. En geld ophalen voor de zorg van mensen met kanker. Ik heb mijn vader, mijn 3 broers en mijn vrouw verloren aan kanker. En op een jonge leeftijd allemaal. En op het moment dat ik 65 werd en ze allemaal overleefd had qua leeftijd. En ik eigenlijk heel gezond ben. Vond ik dat ik dat ook wel, dat ik daarvoor iets terug moest doen. Of dat ik dat betekenis moest geven. Dit heb ik de hele weg aan mijn rugzak meegedragen. Dat zijn 7 vlindertjes, 7 kleinkinderen en 7 zwangerschappen die wij hebben doorgemaakt. Ja, ik kreeg van alle kanten donaties, soms ook onderweg gewoon contant. Er komen nog steeds donaties binnen, begreep ik. Hè? Dat zag ik op je Facebookpagina. Ja, dus in principe probeer ik nog tot de Europa Run volgend jaar, dus tot mei, donatie te verwerven. En wat is dan nu de tussenstand? Ik zit nu op €58.000. Ja. Je hebt in elke gemeente wel een cadeautje gekregen, hè? Ja, ik heb hier achter de bank nog 3, 4 dozen vol met cadeautjes staan. En ik heb bijvoorbeeld wel 30 doppers en drinkflessen gehad. Ja, dat is leuk om te bewaren, maar tegelijkertijd, ja, wat moet ik ermee? En die verkoop je en die opbrengst gaat ook weer naar het goede doel? Ja.